Ja, we hadden maar liefst 8 weken uitwedstrijd. Hoe hebben we het volhouden, jongen? Ja, maar hast er wat zin in? De Ik heb er- allereerste ja. editie weer van de Ik podcast. heb er zo'n zin hoor. Hè? Ja, hè? Nou, lekker man, weer bezig man. Hier, En man. de 8 seconden regel, wist nog wat dat inhoudt? Dat was wel op rekening. Wat? Rap vertellen wie er aan tafel zitten. Nou, en dat weten natuurlijk de heren Aldo Faber en Roelof de Vries. Maar wat is dan nou het meeste mist aan deze podcast? Het meeste mist heb ik dit, aan tafel zitten. De roerhaven. Maar die een echte vreun. Nee, nou, dat gaat het niet. Nou, op tafel. We gaan weer los. We mooien weer. Cambuur neemt het vreed op in de uitwedstrijd in MVV. En Heerenveen wat naar Amsterdam voor de clash in Ajax. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de enige echte sportcast van Omroep Friesland. En heren, ja, dat begint al de knieën een keer. Dit zet de sfeer eventjes, hè? Ja, we binnen. Wij Geert van Tuin, Roelof de Vries en Ando Faber. Mooi dat je hem er binnen, jongens. Ja, lekker Kai man. die de grijden waarin maaien. Zo viel het toch? Ja, zo viel dat. Ja, kijk, de scootjes. Die grijden die maar, die krijgen zo, dat nemen ze de kopziekte, hè? We zijn helemaal wild in de kop. Ja. We beginnen te spelen Nou, dat met de hebben wij dus ook kopziekte. een beetje. Ja, wij nou ook. Ja, Zo zeker. nee. Hoe een code aan dat? Arjen, pak hem op. Ja, precies. Jongens, de vakantie zit erop. Van Geert, van Andor. Ik heb zelf ook al op vakantie geweest. Roelof Doos is nog op vakantie. Ik mag nog, ja. En de vorige keer hast je 3 weken naar Amerika geweest. Ja. Hast in een helikopter zitten. Hast naar Las Vegas geweest. Ja, joh. Hast naar de Rolling Stones Zo, geweest. zo. De wie werkelijk je nee Nee, te cape. nee. Wij zijn mij zien trein razend nieuwsgierig. Waar gaat de reis nou heen? Ja, ik ben een avonturier. Ik hou van het leven, dat maakt je vieren. Dus ging ik dit keer naar de Sallandse Heuvelrug. De Sallandse Heuvelrug. Dat Ja, wil je niet missen, hè? Nee. ja. Volgens mij wie yield op. Hij is helemaal failliet, jong. Hij is bij de Rolling Stones geweest. Ja, Dus dat precies. zijn kaas kwam. Ja. De Sallandse Heuvelrug. Nou, dan hoef Oké. jij net een vreetje van, als er nog wat leuks beleven. Geert, heeft er nog wat leuks beleven? Ho, Olympische Spelen, man. Dat wie fantastisch. Ja, maar dat is nog steeds dwanden, toch? Ja, dat is nog steeds. Ja. Als ik in de Arnhem 8 weekend, Ja. dat is een groot sportfeest. Ja. Ik geniet zo, jongen. Prachtig mooi. Keertsen, al je weken donder en gedoog. Het is werkelijk fantastisch. Sport hier in wat ook weer. We hebben het, zei ze? Oh, sport hier in wat ook. Ja. Dat heb ik ook kids. Ik heb een interview met deze jongen in een lokale krant. Ik hou het wel degelijk van Keertsen. Ja, dat zie je erboven. Ja, Ja. ik kan die kop net maken. Nee, Nee, maar het is waarschijnlijk wel zo. dat is gewoon waarschijnlijk. Dat bedenk je toch net? Ja, dus die nogal wat coach. Ja, maar dan blijkt nou die kop toch wel weer aardig de lading te dekken. Zo is het. Andor, Zo. valt er echt wat op? Nou, als ik naar Geertje, dan zeg ik in reet. Reet front. Ja, front. Maar daarvoor zit ik wel reet. Ja, een rede knop. Hey. Ja, dit is een rede knop. Oh. En nou ja, er is hier mijn sign van, we zetten hier een rede knop op tafel, Ja. maar we mogen er net op drukken. Oh. Oh. Nee, we mogen er net op drukken. Ken ik Nee, we mogen er dus net op drukken. Ik gewoon, dat is op ontruinen, ik door de haatredactie. Oh. Dus we mogen er dus echt Als de absoluut. haatredactie hem naar mij bemoeid had, Meestal dan... Ja, precies. zo die daar niks van ons. Nee, maar we gaan nou echt sign Ja? van, jongens, en ik Maar wil de echt vraag heel is graag... dan, wat is dan de functie van zijn knop uit er net op drukken maar? Ja, dat weten we dus net. Maar dit is mij alleen nog met mijn sign van, we zetten een rede knop op tafel, Oh. maar je mag er absoluut net op drukken. Er is trouwens nog iets wat me opvalt. Nou? De tuinman is dwan bij de Ja. omroep in de Ja, tuin. ik zie Tje, het, dat ja. zie je wel op de schermen erachter. Oh ja, Jochem, hij is ons Dus, klopt. hij is Goed een zo. Piet Paulus Dan natuurlijk. jongens, we beginnen naar de stellingen. En we beginnen, want ja, een heel soort is verloren. De reden knop verloren. Maar een heel soort is ook hetzelfde bleun. En we beginnen weer mooi de stellingen. Oh, De leuk. eerste is van Roelof. Ja. Het is volstrekt logisch dat Van Persie roleren wil met Andries Noppert en Mickey van der Hart. Nee. Dat is net logisch. Dat is een kritische noot. Richting het adres van Robin van Persie. We moeten positief blijven. Oké. Nog een keer van Roelof. Oh. Ah ja, waarom ik net. Ja. Nog €1 miljoen voor Oussama Saroui is vissen te min. Nee. Nee, oké. Dat is een bonusvraag eigenlijk voor duidelijk. Dan geven we naar Andor. Milan Smit maakt het nog een transfer naar een andere club. Ja. Geert, Sylvester van der Water wordt dit seizoen de verrassing bij Cambuur. Ja. We moeten positief beginnen. Positief beginnen. Andor, ik zou best heel graag op die rode knop drukken willen. Ja, zeker. Ja. Ja. Oh. En dan toch nog weer eventjes waarom naar Roelof. Weer Roelof? Zo, Ja, drie Roelof. stellingen. Ja, Wat drie een eer. stellingen, Wat een eer. Ja, ik ben er Eigenlijk eigenlijk ik mezelf ook een beetje verzint, want die twadde die hier eigenlijk net hoogte. Maar goed, de laatste is van Roelof. Ik heb een enorm vertrouwen in Robin van Persie. Ja, natuurlijk. Ja, hè? De nieuwe Messias. Ja, want Dovier is altijd vastzitter van de Kees van Wonderen fanclub. Ja. Maar die pet is zo en er is nou ambassadeur van het Robin van Persie evangelie. Kees wie?
Robin van Persie. Nee, waar je nou wachtje? Ja, maar is die liefde wederzijds? Want dat vreeg je wel een beetje aan natuurlijk. Ja, dat vind je Kees natuurlijk wel zo. Maar Zeker. hij heeft geen clash met hem hoorn. Nee, maar hij Hij nog wel kom, had ik het idee. ja? Ja. Nou, hij is, Want toch, waarom? Komt hij dan nog? hij is heel aardig voor die, vind ik. Ja, ik vind Don Nauta heel leuk. Leuke man. Dat is net zo heel belangrijk van een voetbaltrainer misschien. Want je moet er vooral leveren, presteren, et cetera. Maar het is voor u natuurlijk wel leuk als het iemand is waar je plezierig maar werkje kennen. En ik moet zeggen, hij is heel amicaal, heel relaxed in de omgang. Hij had leuke interviews. Dat vind ik eigenlijk misschien nog wel het belangrijkste voor u. Dat is wel heel positief, hè? Maar hij is wel heel erg positief. Ja. Dat klopt. Maar we even een stukje Sherrit. Hoe de positiviteit van Robin van Persie? Doe maar. Tevreden, ben je blij? Ja, tevreden en ook blij. Jongens doen dat gewoon hartstikke goed. Maar wel op een heel prettige en positieve manier. Inderdaad wel wat ik heel erg belangrijk vond vanaf dag 1. Die positiviteit richting elkaar. Allemaal zo positief dat ik bijna argwanend word. Kun je dat een beetje voorstellen? Als alles alleen maar positief is ook wel wat negatiefs te melden. Nou, mijn glas is eigenlijk altijd wel half vol. dat is Dus mooi. op zich zou dat niet zo heel erg snel veranderen. Ik zie vooral kansen en minder moeilijkheden. Het moet niet argwanend zijn. Nee, zeker niet. Maar dan juist moeten we positief blijven. Ik zie geen enkele reden waarom dat zou moeten veranderen. Ook wel een beetje licht afsluiten eigenlijk. Oké, ja, is toch wel zwaar geworden. Ik zal niet argwanend zijn en positief. Ja, precies. Dat dus. Dankjewel. Asje. Ja, slag het dat we, Roelof, van die zelf om een beetje positief te blijven? Het is zeer positief in het leven. Maar ik vind dat een journalistiek een gezonde argwanendheid moet hebben. Is dat een Nederlandse argwanendheid? Nee. Argwaan. Argwaan, gewoon Ja, argwaan. gezonde argwaan moet hebben. Nee, Nee, nog een keer dan? Doe maar. nee, nog een keer. Een gezond argwaan moet hebben. Nou, vooruit dan. Bijzonder. Maar ze nou dan echt kritisch wezen. Ja, nee, tuurlijk. Wel. Dat maakt zo. En het is nou leuk en het is positief. En ze staan natuurlijk een hele goede targering hoorn. Ze wonnen ont Middlesbrough alle oefenwedstrijden van Middlesbrough Flens. En dan met 1-0. Karlsbach scoren in alle wedstrijden. Die lippen er weer op. Denzel Hall krijgt zelfs een onvierde van een keer om. Alles wat hier aan deze tafel maar de groen gelijk maken is, presteert onder Van Persie top. Hoe zijn Ali naar de Olympische Spelen? Ik Juist. bedank Robin van Persie natuurlijk. Maar dan is het toch een grote trainer. Als hij Denzel Hall Grote aan het trainer. voetbal in krijgt. Ja. Als hij Hussein Ali op de spelen krijgt. Karlsbach kon Karelbak scoren. wordt de spits, heb ik, jongen. De ene naar de spits. oren trainer Maar die krijgt die voorwaarden van Karlsbach maar net onder de bak. Dan ben je een hele Ik grote. argwaan. Oh, Want we moeten eerst weer even Ajax uit. ja. Utrecht uit. Twente uit. Daarna weer even ja. Ja, oké, maar daar heb ik Nou, de stelling hoor. is het Ik positief? heb een enorm vertrouwen in Robin van Ik ga Persie. een En enorm- Doos zei dus volmondig ja. Keihard. Ja. Ja. Nee, maar met een positief beginnen, dat haast toch krijgt jet. Ja, dat is exact. Maar nou Half dat vol was dan is wat het glas. gezond argwaan. Maar wie van Persie wat excited naar je onkomende snijdag? Hier nog leuke topics. Ik zei dat, wie zou dat dan meer van een weekend trouwens? Ja. Maar heeft hij nog altijd een beetje van die Engelse termen erin in zijn interviews? Ja, leuk wel, ja. Nou, dan is mijn bellen, want die ik in het artikel. Dat is het, ja. Dat wie van Persie natuurlijk. Ja, Ik zei precies, het, ja. ja. Ik Is het bel zelf opschreuren? Ja. Is toch ik Waar wel. zei dat denk ik weer? Heeft hij zelf het artikel maken? Roelof de Vries. Nou, we zijn weer waarom, dames en heren. Roelof de Vries. Ik heb wel wat- Ja, maar ik zit niet zelf. Hij moet echt nodig op vakantie, hè? Ja, ik ben- Voor de rust van de Sallandse Ik ben Heuvelrug correct kiezen. trein heel weekend naar Amerika geweest, maar ik ben er wel aan het ja. Nee, maar het is wel hij had natuurlijk over in Engeland wennen, dus hij broekt die termen zo nou en dan wel eens wat. Maar hij is wel heel erg van dat glas heel vol. Dus dat half vol. Dus dat is, ja, ik vind het Wat wel ik leuk. zeg dat ik Nou, meer aan mijn volle glazen dan mijn lege glazen. Ja, dus ik begreep hem al. Zo is het. Zo is het. En dat maakt het er des te onbegrijpelijker dat ze al die leeg drinkt. Maar goed, Ja, maar Dat goed, is heel hij terzijde. komt op mij heel relaxed door. Het doet mij Ja? wel een beetje denken aan Marco van Basten. Want ja, we hebben natuurlijk... Jereveen is de laatste week wel heel vaak in het Nijs. Alle grote kranten hebben Del West. Ja. Studio Sport, Voetbal International. En het komt natuurlijk vooral toch de komst van Robin van Persie. zeker. Ja, het is Zeker. van Persie-vibe die er een beetje omheen hangt. Dat is mooi. Maar zou je hem zijn, als hij de competitie 3 weken ondergang is, dan valt het al heel wat daar. Dan is die stwarm wat lezengang en dan is het ook weer gewoon normaal, toch? Ja, behalve uit je nullie traaien, hè, want dan ken je er geen Ja, hout van. En nee, dan ben je dan- ook niet weer kritisch. Ja. Maar het is net alleen nog maar de farm van de positiviteit. Ik merk wel echt een omslag binnen de groep en de selectie en maar de spelers. Dus het is ik wel, de supporters worden er enthousiast van, maar ik binnen de groep just dat wel. Ik heb bij de oefenwedstrijd West die Gadderen, waarbij ze 2 keer speelden in Pek Zwolle. Dan heb ik eigenlijk de hele wedstrijd
achter de dugout stien. En het lekkere van zo'n besletten wedstrijd is dat ze gewoon een plekje op zich kist. En dan zie ik rechtstreeks achter Van Persie en van de slijne technische staf. En dan kun je dus ik helemaal mooi krijgen hoe zulke mensen daar mooi bezig binnen en hoe ze on het coachen binnen. En daarbij voel ik me heel bot op dat hij heel erg hamert op het maaitje van fouten. Dus jou die risicobal, daar is hij helemaal mee bezig. Dus Kersten en Bokniewicz achterin en Condé ik daarvoor, die matten heel die risicobal naar voren ta. Want dan sla je 1 of 2 linies oer en dan slaagt het je rij of van hij zei dus net van maatje een fout, maar dwa risico's te nemen. En het waren fouten maatje. De tuinman is nou wel heel dichtbij. Ja. Ik zag hem op de scherm. Ja, hij is dit. Ja, maar het is net de Sjen op tv nou. Ja, het is wel te Sjen op tv, maar het is net de Sjen in... te harkje in de podcast. Nee, maar zo is het. Ik vind het nou ja. Maar zak je me misschien meestal... Maar even die positiviteit, allemaal heel erg leuk en aardig. Maar is Andries Noppert lieke positief? Is bij Andries Noppert het glas echt heel vol? Hij, zo waren we het zelf net in Engeland. Ik zie gewoon een quoteje bij de collega's van de krant dat hij eigenlijk onjoe van nou ik wil lekker maar niks goed is. Hè? Dus ik denk net dat Andries Noppert een beetje kende heel blied is maar het feit dat ze eventueel ruilen gaan, roleren gaan. Alhoewel, nou ja, maar we daar maar eventjes naar dat, denk ik dat, want ik vreeg hem na die wedstrijd rijden van Vallecano. Van hoe komt het? Wist al wie de spits wordt, wist al wie de keeper wordt. Nee, dat wist Robin van Persie nog net. Toen dacht ik erin van, die trainer bij Brighton Athletic, de Zerbi. Brighton Hove Albion. Brighton Hove Albion, sorry, ja, als ik liek. Ik ben er maar correct los, Roelof. Die wist al staan op vakantie. Ja. We moeten maar wat doorheen sturen, jongens. Dit is zijn laatste week. Sallandse Heuvelrug. Ja. Maar die roleert maar de keepers, onder andere met Bad Verbruggen. Dus dacht, sorry dat ik dan. En toen zei hij het volgende. Ben je misschien ook wel trainer die dan zegt, zoals bijvoorbeeld bij Brighton, zegt van ik ga roleren met de keeper. Is dat ook nog een optie eigenlijk? Nee. Lijkt me duidelijk. Oh, hij gaat dus niet roleren. Nou ja, dat zei hij hier. Maar hij zei dus... Dat zei hij een week eigenlijk een week. Ja, maar hij zei bij diezelfde collega's van de Leeuwarden Kranten dat hij... die wil roleren, Sil. Ja. Nou, kan hij dan mooi... Wat het is, hij liegt, denk je dan nu? Nou, daar moet je natuurlijk mee oppassen, hè? Dat moet je niet zomaar zeggen. Hij kende denk ik maar wij komen tot de seizoen dat bij Brighton wisselden ze vaak om 2 wedstrijden. Er zit een systeem in, als het ware. En hij besjot het per wedstrijd. Dus maar goed, om nou heel hut te zeggen van hij liegt. Nee, hij kan ik van gedachten verloren wezen. Vind ik wel bijzonder als je Oesan Topic in een week sabot van gedachten verrooien kan. Ja, en dat denk ik net dat het idee van roleren dat bij Harme Couperus waar komt. Denk je hem wel? Nee, dat denk ik niet. Nee, die zie je hier rond tafel. Het Zuidwesten, april, maaien. En die wie vrij duidelijk oerwaard van de 2e beste keeper is. 100% Andries Noppert. Ja, die vindt Noppert volle beter dan Mickey van der Hart. Die mooi de fieters net strikken van Andries Noppert. Nee. Maar dan is er zit dus een gedachte achter. Ja. En wil hij dan roleren met het eigen op de tegenstander? Maar de manier van voetballen van het tegenstander. Oké, die voetbal wat meer, die viel wat heger. Maar van keeper die denkt, want hij wil de keepers heel heeg hebben, hè? Ja. Hij wil die keepers heel heeg hebben. Dat vond ik een mooi verhaal. In diezelfde wedstrijd in Pek Zwolle die Andries Noppert echt in de middencirkel om uit te voetballen als het ware. En die opdracht had hij echt krijgen. Nou, Noppert was net al heel erg tevreden maar dat hij zo heeg steen had. Maar oké, dat is nou iemand wat ze willen. Wat er gebeurt er vervolgens? Balverlies. Redelijk op het middenveld. Davy van den Berg, de beste voetballer van PEC Zwolle, krijgt die bal. En die woppert die bal in één keer van haar eigen helft over de goal heen. Wat zei Van Persie nou? Ja, dat hebben we nijtacht. En het gebeurt gemiddeld 6 keer per uur. Dat het gebeuren kan dat de speler van haar eigen helte die bal eroverheen wipt. En dan is er net al hierin natuurlijk. Het is net zo dat je dan ik 6 doelpunten in krijgt. Dat kan wel. En dan nemen we op koop toe. Dat risico nemen we gewoon. Dat pakken we. We willen aanvallend spelen. We willen hoog druk zetten. We willen een meevoetballende keeper. Dus komende snootje in Ajax. Ja. Komende snootje in Ajax zal Heerenveen heeg druk zetten. En zit Andries Noppert in de Johan Cruijff Arena. Of Mickey van der Hart. Mickey van der Hart. Dat is mijn vraag. Jim Schurremeer van Heerenveen. Dat ik toch. Is die Mickey van der Hart er beter in? Ja, hij is een betere voetballer. Denk ik. Dat bedoel ik. Mooi voetballer. Het is een betere, mooi voetballende keeper. Ja. Maar waar pakt de beste ballen? Dat is Noppert. Alsjeblieft. Hege ballen is Noppert ik beter, toch? Noppert ik. Ja. Ja. Maar vorig jaar ik.
Nee, maar Vorig goed, jaar weer natuurlijk een uitzondering. Jongens, iedereen begint weer op nul. Nieuwe trainer, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Trouwens, vraag, die dat Roset. We gaan even naar Cambuur. Geert Lokwenske. Lokwenske. Cambuur had de eerste prijs van het seizoen alweer binnen. De Herman Theeuwen Memorial. Ja, jongens. Herman Theeuwen. Dat beste beker trouwens. VVV-icoon bij uitstek natuurlijk. Komt uit mijn tijd, dus ik ken hem. Ja, persoonlijk. Ja, nou, niet persoonlijk. Nee. Maar ik een mooi verhaal daarover vertellen. Ja, ik heb je natuurlijk voor die livestream, ik heb je inlezen in de persoon Herman Theeuwen. Ja, de livestream, daar heeft de commentaar die bij de wedstrijd. Ja, die wij uitstuurden. Van Hans. Ja, nee. Hij speelde dus tussen Jorretje 54 en Jorretje 60 van de tiert van Geert. Speelde hij bij VVV Venlo. Toen die Geert wat op leeftijd. Oh my god. Die wie toen kreeg de 40 passeert. Op dat stuit in Jorretje 59 wint VVV Venlo voor het eerst en de enige keer in de clubskiën is de KNVB-beker. Maar dank aan deze Herman Theeuwen. Die maakt een doelpunt. VVV kwam voor, Tjenado Den Haag in de finale. Maar kreeg voor het skoft penalty, ADO. Dus Herman Theeuwen, die denkt, ja, ik ben een grote man. Die rent naar de keeper van VVV, zijn eigen keeper. Die zei, hier komen we maar dat shirtje. Dus die wisselt van shirtje, maar die keeper die gaat op goal staan. Wat denkst? Hij pakt de strafschop. Hij wisselt waarom van shirtje, hij gaat het veld weer in. En uiteindelijk in de tweede helft wint VVV met Fjouwerien. Pakt het de enige KNVB-beker in de clubskiernis. Maar dank aan deze Herman Theeuwen. Ja, echt, ik vind het een prachtige anekdote, Andor. En ik vind het mooi dat ze het nou nog een keer vertelt. Want Arno de Vree, tijdens die wedstrijd, had zo precies dezelfde anekdote verteld. Maar wat gebeurt er? Ja, de anekdote verhoor het net. Nee, maar die scoorde Cambuur. Anekdote weg. Sterker nog, er gebeurde net zo vol. Ik denk, nou, dan kijk ik hem nou weer ingooien. En Grutte kans Milan Smit op de peel. Ik denk, nou ja, dan pak ik hem nou weer op. In de onval die daar verder uitkomt, Sylvester van de Waterdoelpunt. Dus ik heb het 3 keer rodien. Maar ik ben blij dat ik hem nou wel in één keer vertel. Precies, je krijgt gewoon de airtime die anekdote verdient. Snap je nou weer waarom Theeuwen voor mij best wel een held is? Dat kan ik me niet denken, Dat is een legendarisch mens. Mens. Toen nog met SCH. Met SCH, hè? Precies. Maar hoe is de sfeer nou? Want Jaren kijkt bij Van Roelof dat de stemming bij Heerenveen is poer best en positief. Bij Cambuur, ze hebben natuurlijk een dramatisch seizoen achter de rug. Op het trekje de plak bij ze eindigen. Ze zijn blij dat het seizoen voorbij is. Dan kan de operatie grote schoonmaak die kan dan beginnen. Hoe is de sfeer en de stemming bij Cambuur? Nou, ik vind dat wel optimistisch is. Overigens, dat mag ik dan ook even vertellen. Hij zit achter de dugout bij Van Persie en hij is Roelof, ja. Hij is Roelof, ik wies. Oh, sorry. Hij is Roelof. Ik kan op televisie ik ga even naar de oefenwedstrijd van Epe. De wie in Epe, de wie Anderhek. Maar ik ging naar Filistijn, kwam wat letter. Ik dreutel daar het veld op. En dan zei ik van, Geert. Ik zag linksom. Wie zit daar onder een BM op een stoeltje? Achter de goal van Den Bosch. Henk de Jong. Henk de Jong. Ik zei, ja. Wat is de bedoeling? Ik denk, dit is ook iets nice, hè? Ik denk, dit is innovatie. Henk de Jong beschouwt het spul 4 meter achter het vijandelijke doel om te zien wat hij ooit net schenken. Ik denk, ik heb er direct wel een goede gedachte bij. Hij werd gewoon ziek. Oh. Hij zit helemaal te verpieteren op dat stoeltje daar. Hey. En wat is nou het geval? Hij hier corona gewoon, zei hij. En dat weer oor. En toen is hij in dat ijsbad gegaan, dat beroemde ijsbad. Wist van dat IJsman? Ze hebben al hier in zo'n ijsbad zitten. Hè? Ja, vinden we het uit? Gerthof. Wim Hof. Wim Hof. Is echt taal. Wim, Gert. Gert van het Hof. Gert van het ijsbad van Gert van het Hof. We zijn nog 20 minuten onderwijs. Roelof maken. Nou ja, voor jou wat ik. Niettemin, zeiden die spelers, hey trainer, even in het ijsbad. Ja, hij zei, koek niet weigeren. Dat koek niet wel. Dus Henk ook in dat ijsbad, prompt weer ziek. Echt hier? Ja. Ziet legionella in. Ja, weet ik net. Ja, in die ijsblokjes, denk ik. Dat orde lief natuurlijk is helemaal opsquadderd door dat ijsbad. Maar ik vind, als je in de onren naar een nieuw seizoen, dan worden ze al je kampioen, pakken ze al jaar een periode, degradeert er net meest. Maar bij Cambuur heeft toch echt een operatie gewoon een schoonmaakplak voor je? Jawel, dat is die grote schoon. Nou ja, van Kamer is nou voort. Ja, die is naar Heracles. Ze hebben Yannick van Os is voort, naar RKC. De Italiaan, Al Hilali is voort. Die moesten ze trouwens van betalen. Maar die was hier nog contract kostte gewoon €100.000. Daniel van Kamer naar Heracles, Martijn Barto in de technische staf, Sjog Week net weer waarom. Ulrikes is voort, Michael Breij is voort. Nou, dat zijn toch bepaalde spelers. Maar Andor vindt het geen grote schoonmaak.
Nou, nee, want Zo viel het echt net, vind er ik. binnen nog volle meer we van Cambuur eigenlijk wel afskiën in mijn vol. Zoals? Nou ja, Leon Bergsma had eigenlijk net echt perspectief. Nee, maar die is blesseerd. Die is Of blesseerd, komt nog weer ja, van de hij maakt blessure. hier En die rentree. heeft bovendien een tamelijk riant salaris voor Cambuur begrippen. Dus die was wel kwijt uit de begrip. Ja, maar waar keep het er een jongen die blesseert? I don't know. Nee. Net één. Nou ja, Van der Water bleef natuurlijk een Dure jongen. een dure jongen. Maar toch, Ja, van de water. Die topscorer zoekt van de zomaar eens Tariering. de verrassing willen kennen. Ik heb een stikke trein voetbalwedstrijd, oefenwedstrijden jongen en hij werkt hem het snot voor de eigen. En hij kent echt wel wat, ja. Ja. Hij kent echt wel wat. Ja, en ik vind het ook echt wel mooi in Epe inderdaad, werd wij ik wie toen na die tiert, dan had je interviews die, nou ja, dan werk je dat uit. Dus we zien bij Cambuur in dat hotel, zitten we in de lobby dan dat uit te werken. En dan just echt hoe hij in de ploeg zijn rol neemt. Daar zitten ze mij, ja, ze is maar de bepalende spelers en de assistenttrainers, maar Henk de Jong erbij, zitten ze in die lobby die wedstrijd te bescorgen. En dan zit Van der Water dan ook bij, Michael de Leeuw. Van Kaam zie je het en volgens mij doe ik bij. Maar dan just ik dat hij zijn positie inneemt. Tagaliek wil hij nog wel altijd voort. Want dat is nog wel hoe het erbij leidt. Ik kan nog even contact houden met zijn zaakwaarnemer. Die vertrekwens, die stiert nog heel tijd doorheen. Ja. Dus Henk de Jong wil hem wel horen. Die is, Maar dat is weer koekenij, hè? Dus een Henk en Sylvester van der Water. Helemaal, ja. Nou, dat had nooit wat spelen, hè, zei Henk. Tuurlijk niet. Nee. Dus er is niks aan de hand. Nee. Maar nou ja, hij wil hem wel bijhouden. En sportief Sjoen ken ik dat wel begrepen. Ja, ja, toch? Die wedstrijd die ik Sjoen hij is echt een van de betere van Cambuur. Ja, en hij keppelt het nou een rendement. Dat had natuurlijk ook wel eens een probleem geweest. Ja. Maar ja, ik denk wel dat hij gewoon nog voortjeert. Want die transfermarkt die komt nog op gang. Ja, die mag helemaal nog op gang komen, joh. Maar eigenlijk komt het erop deel dat Johnny Jansen dus een betere voetballer van Sylvester van der Water maakt. Misschien heeft hij er wel een betere mens van gemaakt. Een beter mens. Ja, ze zijn bij Zwolle inderdaad dat ze heel tevreden wie in van de Water. Ze hadden bewust ik helemaal net hoorn. Ik kan wel maar Ronnie Pander en Johnny Jansen over hem praten en over van de Water. En ze zeiden we hebben bewust ik net hoorn hoe wat er bij Cambuur gebeurd is, boeide dus net, hebben we net hoorn. En hij zei goed in de groep en had ik echt leveren, had ik goed voetballers zijn zeren. Dus ik ben heel tevreden mee. Maar goed jongens, een nieuwe doelman. Thijs Jansen, Nicky Soeren. Thijs, ja. Dat wordt onvoerder trouwens. Oh. Nicky Soeren wordt onvoerder. De eerste primeuke van het nieuwe seizoen. Zo, hartstikke idee. Nou, Nicky Soeren. Dat is hij. Ja, Nicky Soeren. Had de bal lekker omhoorn in de oefenwedstrijden, hè? Ja, volgens mij ook. En hij wie ook onvierde bij MVV. Ja. Briant Nieling, zei ze we Briant? Of Briant? Nee, ik ben onsprutsen op X. Ik zei Briant, maar dat is Bryant. Bryant. Ja. Bryant Nieling, Tony Rulke. Ik heb voor de radio-interview, ik zeg, hoe spreek ik dit eigenlijk uit? Hij had het zelf bevestigd. Dat wie ik het enige wat hij in dat interview zei, toch? De rest moest nog een beetje op gang komen. Laten we het erop houden. Maar dat komt goed. En dan Tony Rulke en Benjamin Pauwels. Van waar heb je hem eigenlijk de heeste verwachtings? Ja, die Rulke, dat moet ik nog even zien. Ik vind dat nou, het is niet de gewenste Tony Kroos volgens mij die we binnen hel hebben. dat nog net. Nee. Maar Benjamin Pauwels daarentegen is de nieuwe Doku. Dat is de nieuwe Doku. Ja, die wordt niet eens ook in de moederlijn. Klopt. Het is een fantastisch. Het is een attractie, die jongen. Ja. En ik heb er even met Henk hoor. Ik zei, als nou die jongen Safir krijgt is dat hij echt à la Sarawi dus rendement krijgt, dan is het een sensatie. Dat wordt een sensatie. Echt waar, let op Benjamin Pauwels. Benjamin Pauwels. Ja. Nou goed, en even hier dan naar de doelstelling. Want wat denk je hem eigenlijk? Op welk plak zo Cambuur eindig je team? Ze maken wel een nieuwe competitie hebben. Wat mij dan Harsonde? Achtste. Las Lamboy die zei bij de eerste 5. Las Lamboy eerste 5. Dat het Las Lamboy uitsprutsen. Ja. Even hier de doelstelling nevens Henk de Jong. Ik luister daar de eerste 4, maar dat vind ik nog helemaal net reëel. Want ik vind wat ik krijg zei, ik vind het nog heel jong. Dus dan zou ik zeggen, nou, ik zeg eigenlijk nog niks. He, want de was voor heel jong, wat een jong team. He, hoe moeizaam dat soms erin kan. Dus ik denk 1 september, dan weten wij hoe zit de selectie erop. En dan kan ze daar gaan we voor. Maar ik vind het nog 4 te betiert. Ja, hij vindt het nog te betiert. Hij denkt hem in. Ja, maar Las Lamboy die zei dus al eerste 5. Ja. Nou ja, en op basis van de spielersbegrutting is dat ik wel weer Cambuur ongeveer thuisjet. Die is wel omheen gegaan. Die is omheen gegaan, ja. Nou ja, je hebt Excelsior. Ik denk dat die qua spielersbegrutting onder Cambuur zit. Volendam,
weet ik net. Die zullen misschien nog een beetje boppen zitten. Denk ik wel. Maar ja, dat kan weer bij de eerste 4 of 6, denk ik. Dus dat zou logisch zijn. Maar Tagaliek het Henk natuurlijk ook wel een punt. Er kan nog een hele hoop verrooien. Milan Smit, die zal misschien nog wel voortgaan. Ja, wat Dot van der Water. En als Milan Smit voortgaat, dan heb ik een heleboel centjes. Dan keer ik weer wat Harry. Ja. Dat is natuurlijk wel weer. Ja. Want Lamboy had ik u sprutsen. Hij gaat net onder het miljoen weg. Net onder het miljoen. Moet een bedrag met 6 nullen komen. Nou, ik heb wel eens Heel een... knap als ze dat, is te slagen. hopen dat er op zijn minst een 1 voor staat. Want anders heb je niks. Ja, nou ja. Dat klopt. Dat klopt. En is tevens juist, zei Geert dan. Maar ik heb wel eens mooi Henk praat. En die zei van, nou, als we 6 zo'n ton krijgen kunnen van Milan Smit, dan ben je wegspekken. Hij had dit sprutsen nooit de oefenwedstrijd zijn erachterbij. Zegt wie, jongens. Oké. Ik zou het heel knap vinden als een voor een miljoen verkeep je. Ik ook. Dat er een club is die dat doet. Dus kind belangstelling te wijzen, maar dat is al je vaag. Het Championship, Engeland. Oké. Nou ja, goed. We kennen het natuurlijk om die Daar zit vrede wel niet. geld, hè? Maar we kennen het ook om Milan Smit zelf vrede. Ik heb hem handig. Nou, Ja, toch? Nou, net dat we hem op de telefoon hebben. Oh, maar we hebben hem jammer. wel op tape. Let maar even zien, de jongens. vraag is dus, als hij er vreed bij is in MVV, dat is eigenlijk de rutte vraag. Zeg je nu dat jij de volgende week tegen MVV gewoon bij bent? Nou, zoals het nu lijkt wel, ja. Want ja, het is eigenlijk de hele voorbereiding al... Ja, onrustig is misschien wat te zwaar aangezet. Maar ja, jij bent wel degene die het meest in de picture staat. Belangstelling nog niet heel concreet. Wat is momenteel de status? Ja, ik denk hetzelfde nog. Natuurlijk komt het allemaal wat laat op gang door het EK ook. Maar ja, het is nu nog een maand ongeveer. Dus het gaat nu langzamerhand gaat het wel allemaal iets vlotter en wordt het sommige dingen iets concreter. En het is afwachten wat er om mijn pad gaat komen. Kloppen die verhalen dat je naar Engeland zou kunnen, dat Italië misschien wel lonkt? Nou ja, niet dat ik weet. Ik heb het inderdaad zelf ook gelezen, maar nee, ik weet er niet zoveel van. Nee. Ja. Ja, dus. Ja, dus? Klopt het dat er belangstelling is uit Engeland en dat Italië longt? Ja. Ja. En hij is dus echt wisselen van zaakwaarnemer. Ja, hij is naar je Muy Manero gaan. Oh ja. Dat ken je hem al eer natuurlijk. Ja, mooi Manero. Dat is in ieder geval een volle grutte bedrijf. Onder een Bergwijn zit erbij, Per Schuurs, Mickey van der Ven. Dus die hebben best wel contacten. Dat joeg hij ook wel om, dat door je mijn reden natuurlijk. Ja, die moet hem uiteindelijk voortbrengen. Ja. En ja, daar is zo'n groot bedrijf het te contacten. Dus ja, hij gaat zelf eigenlijk ook wel uit van dat hij voortgaat. Ja, Cambuur wil hem dus eigenlijk wel kwijt. Als zullen ze dat net zou het zeggen, maar dan wel voor een bedrag dus was het ook van 6-0 en het liefst ook nog maar een einde voor. Ja. Maar is dat dan ook een aderlating als Milan Smit Cambuur verliet? Hij is wel een joggetje doelpunten, toch? Hier voor het hier. Ja, dan zei iedereen direct, er zitten al wat penalties bij. Er zitten al wat penalties bij. Dus ja, dan heb je dat weer. Maar hij is die op zijn, net op zijn goede positie. Hij is die op linksboeten het hele vorige seizoen. En hij komt nou echt in de spits. Dus ja, ik vind een geweldige voetballer, maar bij een spits is het toch vaak neusje voor de goal. Maar ik heb even let op Michael de Leeuw, hè? Toeke spitsenspruts. Die is toch enthousiast hoor. Mijn god, wat die is echt goed. Ja. Die is echt goed. En die is heel oud misschien, maar hij is zo handig en hij is zo goed in hij is zo'n 30, 36? De helft van Geert ongeveer. De helft van Geert. Ja, jongens. Hey, we hebben een nieuw onderdeel. Is je 84 dan? We hebben een nieuw onderdeel, jongens. En dat is, we bellen maar een persoon uit de voetballerij. Ja. En dan moet je hem rieden wat hij of zij is. En dat hebben we al eens een keer eerder gedaan. Hè? Je moet alleen nog vragen stellen die hij of zij dan beantwoordt je kind maar ja of maar nee. Ja. En we hebben het een keer eerder gedaan met Jamie Jacobs, weet ik nog. En toen zei Jamie Jacobs, stel eens een vraag. En hij stelde de vraag van, bent u een man? En toen zei die man, ja. Toen zei hij, oh, dat is mijn broer. Ja. Dat is Joey. Dat is een succes. Dus, dat is weer een groot succes. Ja. Dus nu hebben we de verzorgen, we zullen de stem van de man van de telefoon echt een beetje verdraaien. Een soort van Mickey Mouse, Minnie Mouse of misschien een Femke Bol-achtige sound krijgen we dan een beetje. En dan, maar goed, we krijgen dus nooit primeur. Het is inderdaad heel goed. Als die hegen en emoties in die interviews, joh. Femke Bol. Het is Minnie Mouse. Zeg op X een tweet, die Mickey Mouse destroyed USA. En dan heeft die quote en ik liet om mijn dochter jaren en die zei, ja, dat is Mickey Mouse. Ik zei, nee, kijk, dat is Femke Bol. Nee, dat is Mickey Mouse. Die loerde ik gewoon net. Nee, echt. Maar wat een prestatie, jongens, van Femke. Prachtige prestatie. Dat is misschien nou al het mooiste sportmoment van dit hier. Ja, dat is toch fantastisch. Maar het bouwmeester komt er nog goed in. Ja. Maar jongens, ik wil je hem eigenlijk hebben. Ik wil je hem weer ombrengen naar het onderwerp. Mystery guest. We krijgen naar de mystery guest. We krijgen dus nou de absolute primeur. De allereerste editie van het nieuwe bloedstollende spultje. Waar heb ik nou onder telefoon?
Omroep Friesland. Waar heb ik onder de telefoon? Ja, dat is dus de vraag. Hè. Waar heb ik onder de telefoon? Mooie rol van jongens. Nienke. Ja, mooie rol van Nienke, de receptioniste. Ja. Opgeapkeerd door Nienke. Maar goed, jongens, je mag je vragen stellen en die wordt dan beantwoorden met ja of met nee. Nou, begin maar, Geert. Ja, ben je al man? Zo. Dus de GVR, de grote vriendelijke Was dit een reis. ja of een nee? Ik heb geen idee. Hij zit ook in een auto. Ben je een jonge man? Ja, goed, Ja, dan hij is een man, hij is een man, hij is een man. Ben je al werkzaam in de voetballerij? Ja, ek. Nou, misschien een oor. Ga je al een link met sportclub Jereveen? Ja. Oh. Bent u speler van Heerenveen? Nee. Hij is geen speler. Is dit Robert van Persie? Ben je al een Fries? Zal ik een hint geven, jongens? Hij speelde vorig jaar speelde hij nog bij Heerenveen. Vorig jaar speelde hij bij Heerenveen. Bent u Sven van Beek? Geen Sven van Beek. Bent u Pelle van Amersfoort? Ja! Het is Pelle van Amersfoort. Zo. Lekker Goed man, Pelle van Amersfoort. Vorig jaar goed voor 10 doelpunten voor Heerenveen. En je wilde heel graag natuurlijk nog een keer voetballen in het buitenland. Nou, je hebt je transfer te pakken, hè? Want je voetbalt nu bij Al Shahania. Waarom heb je gekozen voor Qatar, Pelle? Ik heb mijn stem weer terug, denk ik, hè? Ja, je hebt je stem weer terug, hoor. Hey, dit is Pelle. Dan hoor ik het spelen. Ja, hey, Pelle. Nee, ja. Kijk, ik heb altijd in het verleden natuurlijk een transfer willen maken. En ik ben nooit verkocht geweest in het verleden. Zoals jullie ook weten natuurlijk. En daar was ik natuurlijk wel naar op zoek. En na het seizoen van vorig jaar stond ik eigenlijk open voor alles. En dit kwam als eerste voorbij. En ook als enige concrete. Er was toevallig daarna ook een club uit Rusland die concreet was. Ja, en ik kon gaan wachten op iets in Europa of op een andere club. Maar wat ik in het verleden wel heb meegemaakt is dat dat niet komt. En dat ik uiteindelijk weer achter de feiten aanloop. Dus ja, uiteindelijk ook gewoon gekozen voor iets wat concreet lag. En ik heb gewoon een mooi avontuur. Ik heb hier een neef wonen, die is piloot. Die woont al 6 jaar in Doha. Dus daar natuurlijk ook contact mee gehad over het leven en hoe het hier is. Dus in dat opzicht gewoon een mooi avontuur waar ik aan wil gaan. En het is gewoon een aanbieding die ik ook niet kan laten lopen. Nee, financieel denk ik. Maar ik hoorde je zeggen van, ik kon ook naar Rusland. Ik zag gelijk een fronsende blik bij Roelof. Nou, die fronsende blik begon bij Andor overigens. Maar ik deelde die fronsende blikken wel. Daar was je niet naartoe gaat, toch? Dat neem ik aan, Rusland. Nee, dat was eigenlijk helemaal uitgesloten. Ik moet ook zeggen, de aanbieding was zelfs financieel nog aantrekkelijker. Oh ja. Maar dat is iets wat ik echt niet... Ze bestaan, jongens, voetballers met principes. Ja. Eindelijk. Ja, dan gaat hij naar Qatar. Oh ja, wacht. Nou ja, iets minder erg dan Rusland. Of veel minder erg dan Rusland. Maar je wilde heel graag weer voor het avontuur gaan kiezen, hè? Want was er überhaupt interesse vanuit de Eredivisie bijvoorbeeld? Eredivisie heb ik niks van meegemaakt. Moet ik ook zeggen dat ik met alle respect, dat ik daar ook niet echt voor open stond. Ik heb al gezegd dat ik het buitenlandse avontuur wel voor open sta. En ja, in Nederland moet je dan al gauw kijken naar top 4 club. Nou, heel realistisch gezien, die gaan niet voor mij komen. En zeker geen geld voor mij betalen. Dus dan moet je al kijken naar andere clubs. Ja, en in dat geval zou ik al sneller bij Heerenveen blijven, zeg maar. Dus in dat geval kijk je al gauw dan naar het buitenland. En dan ga je dus naar de woestijn. Jij mag graag de weilanden in, de bossen in, om vissen. te jagen, vissen. Ja. Nou, dat kan Kun toch? jij De goed woestijnraad, de kameel. Ja? Ja. Waar ga je dan op jagen, was mijn vissen. vraag. Ik moet zeggen, ik heb me daar gelijk al in verdiept. Nou ja, we zitten aan zee. Dus vissen, mijn neef heeft een boot en die vist heel veel. Dus dat ga ik zeker veel doen. Ja. En over begin september is hier een jaagbeurs. Omdat ze hier heel veel jagen met roofvogels. Dus ik denk wel dat ik me ga vermaken, moet ik zeggen. Ja, dat denk ik ook wel, ja. Dan ga je met zo'n arend misschien wel, of met een havik. Ja, klopt. Ja, je gaat dan met de valkeniers... de ornitholoog onder ons heet Arie de Boer. Ja. En jullie praten allemaal door elkaar. Wat zeg je nou allemaal, Geert? De ornitholoog. De ornitholoog? De ornitholoog. De ornitholoog. Jongens, terug naar onze gast. Ja. Jij gaat daar ook jagen op doelpunten, neem ik aan. Hey. Oh, lekker man. Zeker weten, ja. We hebben gisteren een oefenwedstrijd gehad. 1-0 gewonnen, gescoord. En Kijk.
ja, in de voorbereiding in Turkije hebben we ook al oefenwedstrijd gehad. Had ik ook gescoord en assist. Dus in dat geval voel ik me fit en voel ik me sterk. Jij staat in de basis straks tegen Al-Arabi. Ja, dat hoop ik wel, ja. Zeker. In de spits? In de spits, ja. Nummer 9. Dus dat is voor mij ook wel even wennen. Ja, zeker. Ja. Je komt nou ook weer Sven van Beek tegen. Want die heeft ook de overstap gemaakt naar Al-Shahania. Is dat eigenlijk puur toeval? Nee, ja, ze hebben mij natuurlijk gekocht voor 400.000 van de club. Dus, en toen in dat geval kwamen ze eigenlijk ook bij Sven. Want ze hadden ook nog een centrale verdediger nodig. Dus in dat geval vroeg de trainer ook gelijk aan mij... Ja, wat vind je van Sven? Nou ja, natuurlijk alleen maar positief geweest. En dat is eigenlijk heel snel rondgekomen daarna. Ja, en Ferry de Haan doet altijd heel erg schimmig over transferbedragen. Maar jij zegt gewoon, ik kostte 4 ton. Ja, nou ja, moet ik daar geheim over doen? Nee hoor, voor ons hoeft het niet. Ik ben voor het eerst verkocht Nee, ik ben voor het eerst verkocht. En ik ben ook trots dat Heerenveen wat krijgt voor mij. Dus in dat geval denk ik dat gewoon... kan zeggen, toch? Hoeveel meer ga je daar verdienen dan? Als het je toch allemaal niet uitmaakt. Genoeg. Het mag in percentages, hoor. Ja. Nee, ja. Mensen weten natuurlijk ook dat je hier voor financieel heen gaat. Dus dat kan je omheen draaien. Maar dat is natuurlijk veel beter dan in Nederland. Dus in dat geval is het ook gewoon financieel en voor zekerheid. En ja, ik had ook gewoon over nagedacht... Ja, wat ga ik in Europa nog bereiken? Ik merk ook dat Europese clubs alleen maar naar jonge spelers kijken. Dus ik kon gaan wachten op iets wat misschien niet komen gaat. En dat ga ik niet weer doen. Wat ik in het verleden heb meegemaakt. Nee, snap ik. Maar ben je in één klap miljonair? Nee, dat nog niet. Nee. Geen belasting te betalen volgens mij, dus dat scheelt. Hey, er is ook even een quizvraagje. Welke bekende Nederlandse international heeft ook gevoetbald bij Al-Shahania? Vraag de boer. Even hier aan de tafel. De boertje volgens mij. De boer, Ronald de Boer? Ronald? Nee, niet goed. Bekend oud international. Enig idee hier aan tafel? Nee. Nee? Weet jij het, Pelle? Nigel de Jong. Nigel de Jong, jazeker. Ja, die heeft daar gevoetbald. En ook wel grappig, want er voetballen natuurlijk best wel veel grote namen ook in Qatar. Los van Pelle van Amersfoort en Sven van Beek. Maar jullie beginnen komende zondag, Pelle, met de uitwedstrijd tegen Al-Arabi. En wie staat daar centraal op het middenveld? N'Golo Kanté? Nee. Verratti. Marco Verratti. Ja, marktwaarde 18 miljoen. Goeiedag zeg. Lekker man. Maar dat is wel leuk toch, om tegen hem te voetballen? Ja, zeker. Coutinho is ook volgens mij net vertrokken. En Tanane speelt natuurlijk in Qatar. En er zijn in ieder geval best wel veel grote namen die in Qatar spelen. Ja, elke club die mag 7 professionals hebben. En de rest moeten locals zijn. Dus dat is ook wel een beetje hoe het werkt hier, zeg maar. Oké. Zeer duurzaam. En je hebt getekend voor 2 jaar? Ja, 2 jaar. En wat wil je daarna nog? Het is lastig hoor, om helemaal vooruit te kijken in de voetballerij. Maar wat is je persoonlijke doelstelling? Nee, ja, ik probeer ook gewoon nog wel hier eigenlijk een goed jaar te draaien. En dan eigenlijk weer een stap te maken, misschien hier in Qatar. En dan kijken wel hoe het loopt, zeg maar. Want ik moet zeggen, het leven wat we hebben meegemaakt hier... Het is nu heel warm, moet ik zeggen. Hoe warm? Maar voor de rest, de andere 8 maanden... Ja, het is nu 42 tot 46 graden. Oh jee. Dus dat is wel warm. Ja, dat is met de rechte woestijn. Ja. Maar ik moet zeggen, je leeft hier wel een beetje van airco naar airco. En we trainen alleen maar in de avond. Dus dan is de zon onder en dan is het echt wat te doen. Maar het is even wennen. Maar zeg maar begin september wordt het al beter. Dan wordt het eigenlijk het hele jaar in de 20 graden. Dus dat is dan eigenlijk wel heel lekker. Oké. Laatste vraagje, want we hebben net een tafel ook gehad over SC Heerenveen. En het schijnt dat Robin van Persie behoorlijk positief is. Hoorden wij ook van collega Roelof de Vries. Wat denk jij? Saroui is nu verkocht. Hoe gaat Heerenveen het doen komend seizoen? Nee, ik denk dat het heel goed gaat doen. Ik denk de voorbereiding is ook echt heel goed geweest. De laatste wedstrijd verloren, maar dat is geen schande tegen Middlesbrough. Maar nee, ik heb echt, ook toen ik het nog meetrainde, echt een heel positief gevoel over. Dus zeker een play-off plek, wat we vorig jaar natuurlijk net niet hebben gehaald. Maar dat gaat dit jaar wel lukken, denk ik. Oké, allerlaatste vraag. Wie moet er op doel? Mickey van der Hart of Andries Noppert? Je moet kiezen. Ik moet kiezen? Ja, dan zeg ik Jan Bekkema. Ja. Dankjewel, Pelle. Heel veel succes daar in Qatar. Ja, dankjewel. Oké, dankjewel. Groetjes. Hoi, hoi. Stel nou dat hij weer terugkomt, hè? Dan zou hij voor de 3e keer terugkomen. Ja. Welke
andere oud-Heerenveen-spits kwam ook 3 keer terug. Gerald Chibon. Moet ik lekker. op de rode knop drukken? Nee, ik moet even drukken. Maar dit was de primeur, jongens, van het nieuwe spelletje. Hoe vonden jullie? Onder indruk. Onder de indruk? Leuk. En vooral het wie net zo makkelijk door die... Ja, daar was niet herkennen die stem. Nee. Ik hoorde ook niet wat hij zei. Maar dat is een detail. Nee, precies. Wij draaiden technisch nog even op. Björn had hem binnen de kortste keren op een goede niveau. Dus, Het is niet heel origineel. Niet origineel. Nee, maar dat is ook niet erg. Ik vind het wel leuk. Je vindt het wel leuk? Ja, ik vind het wel leuk. Dat is het belangrijkste. Maar goed, we moeten het ook positief... Houden we erin? Ja, we houden het erin. Ja. Volgende week weer een gast. Schitterend. Ja, toch? Ja, schitterend. Jongens, Pelle is dus zeer positief. Robin van Persie is zeer positief. Roelof is echt zeer positief. Ja, ik ben eigenlijk ietsje minder op Oelmans. Ja, waarom? Nou, ze zijn de beste speler kwijtrekken. Ja. Saroui. Ja. Die is hier echt maar 4 bob on. 9 miljoen, prima toch? Prima deal. Ja, nou goed, als je eerst het verhaal een jaren van minimaal zien en op een gegeven moment jij een verhaal van Fiefje. Nou is dat een beetje gewoon een broodje aap. Een beetje, Ik wil een heel soort, maar nou goed, trofferkeep-percentage. Wian Jochem plus trofferkeep, dan kom je ongeveer op 10 miljoen. Joensie rendement, hij had natuurlijk net een geweldig rendement. Nou, is 9 miljoen toch een hartstikke mooi deal. 8 goals, 8 assists is niet slecht hè, voor de linksbuiten. Nee, maar het is ik net... Wat we noemen trekje. Ik nog. Nee, dat klopt. Maar het is ik net, wist wel mijn 15 goals, dan hier ik echt... qua rendement. Ja, maar dat er een heel soort potentie heeft en dat het gewoon 4 wordt de gevaarlijkste man wie je bij Heerenveen, dat is een feit. Ja. Ik vind het op rechter komt rechts achter nog altijd zeer. Met Denzel Hall, die heeft natuurlijk wel nog, hoe heet die, Brouwde, heet hij nog een keer. Hè? Denzel Hall misschien nog, ja, Hussein Ali, onze grote Irakese vriend. Linkerkant bij Keulen, die notabene volgens mij onvierde wordt. Ja. Ja, en ik vind de onvierder... Wat vind je maken van die regel, jongens? Alleen op de onvierder mooi nog praten aan ze. Ik ben daar eigenlijk wel voorstander van. Ik ben er enorm voorstander van. Ja, een spelregel. Dat gaat al hoe het in die schiet. Dat gaat alleen maar op. Maar dan heb je nou Mats Keulen, die praat amper Nederlands. Die praat hartstikke goed Nederlands, hartstikke goed. Die praat net goed Nederlands. Van iemand die hier net bij komt. Die ooit een rol had bij Derk, of wat was het? Ja. Nou ja, nee, hij praat echt heel matig Nederlands. Ik zou in elk geval in de deel zetten die een fatsoenlijke zin uit je mond krijgt. Hiervoor wie Pavel Bogniewicz, die praat nog steeds in interviews net Nederlands. Nee. Dus ja, die zit hier ook al vrij lang. Maar ik hier net verkeerd in elk geval. Maar en hoe zit dat middenveld eruit? Want we hebben natuurlijk Olsen, Brouwers. Smans op de bank. Ja. Smans op de bank. Maar, dat ken ik, per wedstrijd nog patiënt. Oh. Ja. Ja, en dan in de spits? Ja, in de spits? Ja, ik denk dat hij Git van Karlsbak, maar dat ken hij per wedstrijd patiënt. Ja, maar goed, in Ajax, want laten we dan vroeg naar de allereerste wedstrijd, dan zou ik kiezen voor Karlsbak, want die heeft meer snelheid. Ja, dat denk ik dus ik. Meer snelheid als Nicolescu. We beginnen bij Karlsbak en dan op links Alsayet en op rechts Seboui. Omdat Nunli wat langer uitskekeld is. Maakt hem wel een aardig indruk in de voorbereiding trouwens. Meer indruk dan dat hij... Mist echt kwaliteit. Ja, nee, ben ik helemaal maar niet eens. Maar want je kunt het positief benaderen, maar je kunt, en daar ben ik het wel maar eens, ik wil negatief benaderen. Want als je sissen dat je Pelle van Amersfoort en Sven van Beek kwijtrijdt rekken binnen... Haaien en Tahiri en Saroui. En je Haaien van in de plak kregen, nou ja, Sam Kersten. Maar je maar ouwachtje of dat verbetering is of net. Conway, maar je nog ouwachtje. Ben je wel heel positief. De nieuwe Kanté. Ja. Dat heb ik bij de trainer in de moederlijn. Nieuwe Kanté. Nou, ik vind die Kersten, die vind ik trouwens net... Had je die... hij wie transfervrij natuurlijk, komt van PEC Zwolle oer. Maar die rint, die had je nek. Hij rint maar de schouders omheen. Echt weer. De bin bouwvakkers met meer souplesse... Als ze draven, dat was Sam Kersten. Hij rint net mooi. Ik voel dat hij opvallend goed die onder de bal. En hij hier een risicovolle paas. Risicobal. Dat is positief. Dat is positief. Meer dan Bogniewicz. Ik maak eigenlijk meer zware groep Bogniewicz dan ook Kersten. Maar van Roelof Dooshuis niet schrikt van... Ja, je kunt het positief benaderen. En de bal is rond. Maar ik negatief. Ja. Ja, we hebben Destiny is het ook bekend om, hè? Het is ja, maar misschien ook wel nee. Zo is het wel. Beetje gezond argwaan. Je moet het wel een beetje nuanceren. Daar ben je zo net zo van, dat weet ik wel. Maar dat probeer ik hier toch een beetje te doen. Zo, je beste speler is wel Van Gong. En dan maar ze willen natuurlijk nou graag naar je Roxboeten. En dat maakt een beetje naar je cash cow worden, de vette vis. Ja. Want Aroni en Sarvi en Saroui en daarvoor nog Joek en zulke soort man. Ja, die willen ze natuurlijk hè. En als je joggen nou naar de selectie die er nou is, ja, dan maar je maar ouwachtje of die er op dit moment wel is. Ja, het Ejuke-yield is er ook nog net trouwens. Nee, dat kan nog een probleem opleveren voor de liquiditeit van de club. Want ze hebben liquiditeit. Voor de
liquiditeit, zei ze dan? Niet liquiditeit. Nee, niet liquiditeit. liquiditeit. Jongens, hij staat op vakantie. Maar dat vind ik wel interessant als de site. Ja. Want dan dat zo betussen. Liquiditeit? Nee, liquiditeit. Nee, met Gib me net om uitspraak. Maar als het gaat om de liquiditeit van de club, dan zou dat budget dat die in gevaar komt. Ja. Dat ze dus de betalingen zat ze er binnen, salarissen. Hier, et cetera. Dus net betalen kunnen. Nee, dat is nogal wat. Dat kan een gevaar. Ja, absoluut. Dat kan een gevaar opsmieten. Dus dan zie je naar eventuele oplossingen. Maar ja, je had lenen. Maar dat had natuurlijk net je vakkaart, want lenen kost geld. Ja. Maar je hebt nou toch een miljoen en dat gaat net voor het dadelijks naar Jereveen. Dat zal ik in termijn, et cetera. Maar dat is toch weer positief voor de liquiditeit? Ja, maar net op korte termijn. Dus dat liquiditeit is korte termijn. Ja, en liquiditeit is gewoon het yield wat je hebben. Ja. Wat je uitjankt als het ware. En dat bedrag wat ze krijgen van Lille, dat zal in termijn komen. Dus dat komt nou ongeveer van intrede of van Aas binnen. Of is misschien al binnen. En dat wordt dan even verspraat. Hè? En boven dat komt er nog 10%. Komt er nog een bedrag bij als ze de Champions League hellen. Die voorronde Champions League. Ik wil daar net als boekhouder. Nee, dat zoek ik zeker in van trouwens. Mitsen en Maren. En dan bij Cambuur, want komt er nog wat bij? Of hing het alles af van de eventuele verkoop van Milan Smit? Wel een hoop hing het ervan af. Dat is wel een belangrijke, ja. Het is, ik wil Lamboy zei het, in principe als er niks meer voortgaat, dan kunnen wij eigenlijk net volle midden. En Henk de Jong die zei het heel duidelijk, ik wil er nog routine bij, ervaring. Ja. Dat heeft ze natuurlijk met Michael de Leeuw binnenhellen. Voetballend inderdaad een meerwaarde, maar ook als just in de coaching. En echt heel belangrijk. Heel wichtig, heel goed belangrijk. Dat ze die binnenhellen. Ja, Henk de Jong wil nog meer routine. Dus ja, dat zal wel al hingen van Smit en ik van der Water. Als die man voortgeeft, ja, dan komt er yield beschikbaar. En dan is daar het wachtje op. Ja. Er gebeurt nog wel wat, ja. Want ze winnen al heel gauw, hè, met al die transfers. Ja, ze winnen heel rap. En dat vind ik wel mooi dat ze dat doen. Want ze zijn al wel in staat om met een goede groep oefenwedstrijden te spelen. Zeker. Maar wat is die in september? 21 augustus, ik weet het nooit precies. Maar, 1 september volgens mij. 12 september. Dus tot en met 1 september. Ja. Kelvin Ratie, die moeten ze echt heel graag aan. Die gaat nou naar Excelsior. Ja. Die gaat dus net terug. Nee. Nou ja, dat is wel een goede keeper is, hè? Ja? Het is in ieder geval een keeper die het past bij het voetbal dat Cambuur spelen wil. Want hij is beter als Paniek van Los. Hij is vooral... hij kan makkelijker uit zijn goalkeeper. Dus Cambuur wil natuurlijk heeg druk zetten. Laatste linie op de middenlinie. Nou ja, dan heb je een behoorlijk god. Nou ja, hij is net benauwd om erin te doeken. Bal voor te koppen. Ken ik wel eens misgaan. Zoals Oren Vreets in VVV. Toen die hast... Calculeren winnen. Maar correct me if I'm wrong. Maar is het eigenlijk dan de filosofie van Henk de Jong? Liekt het eigenlijk wel wat op de filosofie van Robert van Persie? Nou, ze willen in ieder geval heel druk zetten. Ja, en de keeper 4 naar voren. Ze zijn beide positief. En ze zijn beide heel positief. Ze zijn heel positief. Maar kom op, dat is een beetje trend. Hè. De voetballerij die wordt ook regeerd door trends. Dan is er weer een of andere goeroe die zegt, we moeten hoog spelen. Ja, maar bij Henk is dat natuurlijk al zijn hele... Die moet meedoen. Die wil opvallen. Ja, die klein. Ja. En Lars Lamboy, jongens, en die is in Yield Noorburg. Die had natuurlijk die Yannick van Los. Die had hij goed verkocht. Nou ja, ik denk net dat ze die Yield verkregen hebben. Maar je bent als van zijn salaris kwijt. Dat bedoel ik maar. Nou, lekker naar RKC. Van Kaam, 2 ton. Vind ik een prima deal. Dikke prima deal, hoor. Zeker. Ja. Dus eigenlijk complimenten voor onze grote vriend Lars Lamboy. Dit we even wachten. Want het 2 september is. Ja. Dan kunnen we echt de balans op, maatje. En dan stel ik voor dat we hem hier uitnodigen. Dan kunnen we gewoon het evaluatie peteren maar hemzelf weer vieren. Sterker nog, ik ga hem al uitnodigen. Oh, nou, heel is dat al clear. Precies. Ja. Maar ze woont die middenvelder van Telstar heel graag aan. Ja, van der Looy, die is naar RKC gaan. Ja, van der Loo. Van der Loo. Zie je een mooie PowerPoint-presentatie en wij gaan hier naar RKC. Nou, en bedankt, hè. Want en waar komt Lars Lamboy bij? Ik denk dat er nog een ontekening op zijn kantoor laai dan, denk ik, of net. En van Yannick van Osblikbe. En van Yannick van Os. Jongens, hebben wij nog een instaatjes? Nee, we hebben geen instaatjes meer. Dat brengt mij... Is er nog ruimte voor een hartekreet vanaf deze plaats van de tafel? Een hartekreet? Ja. Nou, wacht even een teasertje. Teasertje? Ja, hartekreet. Ik scroll hem op. Hartekreet Geert. We gaan eerst even naar de Nostradamus Cup. Want die matten we er doorheen jagen. Oh, nee, krijgen we dan ook nog een uitslag van het seizoen? Die krijgen, want toen het Roelof verdiend. En die het Roelof vast heel goed bewaard. Nou, geen idee. Ik ga op vakantie. Goed zo. Waar wordt er... Roelof, begin bij die. PSV. Waar wordt er kampioen in de eredivisie? PSV. Dat denk ik ook. Andor? Ik ook. PSV. Geert? Ja, dan mag toch iemand de afwijkende mening verkondigen. Feyenoord. Waar wordt de kampioen in de KKD? Geert? Oeh, dat is een moeilijke.
Ja, dat vind ik een heel ingewikkeld. Nou, doe eens gek. Volendam, heen en weer. Volendam. Andor? Ja. Ik zie Volendam. Oh, ik Volendam. Om een beetje tempo in te houden. Dan Ja. ga ik voor Roda JC. Roda, JC. En dan doe ik toch maar met ADO. Werm ik net. Is dat Sjoerd trouwens? Die persconferentie Van ADO Den Haag. Dan wie een persconferentie voor de kidsclub. En daar zitten een paar spelers. En op een gegeven moment krijgt je Sanliet Jonkie in die cel, krijgt het wut. En die mij een vraag stellen om die spelers. Wanneer gaat Kalesic weg? Ja, dat is wel Een humor. chaos daar. De Omroep Friesland van Den Haag is, maar die mag er niet meer komen. hè. Die hebben een boycott. Ja. Oké, maar omwille van het hier ging toch even ja. terug. Ja, sorry. Op welk plak eindigt Jereveen, Roelof? Positief. Robin van Persie effect. Jochende. Jochende. Ik steeds 8. Zo. Andor. Jochen. Jochen. Ik zeg ook 8. 8. Goed zo. Op welk plak eindigt Cambuur? Ik steeds... Mooi eigenlijk net. Lars Lamboy. Werm ik net. 5. Geert. 6. 6. Andor. 6. Roelof. 5. 5. Waar we de topscorer van de eredivisie? Nou, Roelof. Luc de Jong. De Jong. Andor. Brian Brobby. Brobby. Geert. Ja, die jong. De Jong. Ja. En doe ik wel Jiménez. Hoeveel doelpunten maakt het Nicolescu? Nicolescu. Nicolescu. Weet je wat? Had hij maar die Nicolescu. eerst, maar die eerst in de spits komen. Ja, dat is natuurlijk een beetje een vraag. Maar je Geert, ja. Wat tempo erin hoor. Tempo. Son. Andor. 8. Geert. 9. 9. Tien. Ik zei strijden. Oh. Hoeveel doelpunten maakt het Milan Smit van Cambuur? Draaien. Andor. Treien. Geert. 2. 2. En dan is hij weg. Roelof. Ian. Ian. Penalty. Dan zeg ik Sontje. Zo. En dan heb ik een bozensvraag van een linkspul. Hoeveel gele kaarten krijgt Remco Balk? Roelof. We zien het voor hier. Tredje. Met Tredje? Ja, hoeveel gele kaarten Remco Balk? Roelof. 6. 6. Andor. Fjouwen. Fjouwer. Geert. Ja, Fjouwer. Daar gaat er wel mee op. Fjouwer. Ik zeg Olven. Wie wel leuk Goed was zo. in die oefenwedstrijd in FC Den Bosch op een gegeven moment Ja. komt de situatie. Hij gaat alleen nog op de die keeper. is- die is heel Hij leuk. tikt de bal correct voorbij de keeper. En ja, stroekelt dan, gebeurt net z'n volle. Dus hij gaat lezen. Het bleek uiteindelijk kramp te wijzen. Hij wordt behandeld. Gaat die keeper naar de scheidt staan. En Balk die leidde bij. Maar scheidt, dit was weer gewoon geel, hè? Ja. Echt, ja? Echt Ja. verschrikkelijk, ja. Maar mijn knip, hè? Mijn knip, hè. Dat wel. Dat wel. Daar is trouwens verslag die van die wedstrijd. Hij was al jaren hoor, van VVV Venlo. Ja. Hoe heet die manneke weer? Herman Theeuwen. Herman Theeuwen. Ja. De Memorial Cup. En toen heeft ze al die appjes gekregen. Ja. Want dat was dan commentaar voor de televisie. En, Ja. dan gaat die En telefoon... dan op een hield gegeven hij. moment het gebeurde net z'n volle. Dus ik shirt en ik denk, Epke. Michael Breij. Michael Vanuit Breij. Roemenië. Kun je niet even gewoon Nederlands praten? Ik snap er niks van. Nou ja, toen wie het hek van Adam. Epkes uit Italië, uit Noord-Macedonië, Spanje, Portugal. Mark Diemers van Cyprus, zie je het naar te zien. Ja, het wie een hit. Nou, hartstikke mooi, jongens. Maar Al die was al al uitgezakeld, hè? Voorronde, wat was het? Conference League, Europa League? Paxi uit Hongarije. Ja, maar wat nog net uitkeken lezen, want ik ga je nog mooie kaarten lezen. knopje. Nee, nee. Het scheelt Nee, net. het scheelt net volle. Maar ik kom je correct in horen. Ik ga hier nog kaartjes lezen voor Jereveen FC Utrecht. Daar kun je meestal niet aan. Geert, Jereveen FC Utrecht. Dan moeten we nog gauw een vraag bedenken. What's the bloody question? De bloody question is... Ron Jans. Wat vies wat die vroeger dien held? Het liefst een keeper. Succes, Geert. Vrienden en vriendinnen van de Sportcast, het is weer Sofie. Wij zijn weer waarom en verzeld. Zo'n wij net weer dat we net prachtige kaarten voor jou voor een geweldige voetbalwedstrijd. Sportclub Jereveen, FC Utrecht. De vraag is, waar wie dien held? Nee, dien held. Mijn held? Ja. Mijn held. Waar wie mijn grote held? Vroeger, heel lang lien, toen ik nog jong weer. Hij is die op doel. En hij stier net op een goal. Jawel, dat is toch niet... Hebben we nog heel niet gekregen toen, toch? Robin van Persie? Nee, dat is mijn held helemaal niet. dat is gewoon een passant uit Venlo. Die ik ken. Ja, maar door zij dus kreeg van... Ik denk dat dat muzikant is, die held. Hij is toch niet dol vroeger? Of Jongens, nou? Arjen wil terug. Ik wil terug, wat maakt het terug? Muzikant. Een muzikant? Tiff, wil je die kaartjes winnen? Vrienden, Stuur vriendinnen. Herman Theeuwen naar Sport. Ja, dat ken ik, maar zet er even bij wat mijn muzikale held is. Waar is mijn muzikale held? Als die goed heeft, dan maak ik kans op muzikaal. Misschien Flaco. brengt ook Geert wel op een goed idee. Flaco. Flaco? Nee, jongen. Flaco Jiménez? Is maar S. Nee, het is hij toch van Walk the Line.
Oh nee, Johnny Cash. de Nee, Wico's. Johnny Cash. Je zitten er voorlopig al hier Komen ze nog. al snel. Ja. Dus Nee, Johnny Cash toch Het is wel? niet Cash is een van de held, maar er is nog een grotere held. Oké. Muzikaal gezien. Nou, dus. Ben je met z'n jongens, bereid naar de hartekreet? Doen we dan Oh, ja. nog steeds naar sport en dan Sport, ja, dat vergeet dat alweer maar. Ben je Nee, nog niet te lang? Telefoonnummer er net bij zetten. Nee, hartekreet. Maakt niet uit. Hartekreet. Zie, ik ben bij een aantal voetbalwedstrijden geweest bij amateurclubs. En ik vind dat altijd geweldig om daar te wezen. Want die mensen die doen verschrikkelijk hun best om er iets moois van te maken. DTD ben ik er werd. Koorster Tiller, Dragster Boys en Haas dit keer. Haas zit prachtig voor elkaar. Wat gebeurt er in Haas? Er komen iets van 150 hooligans. En ik kan ze net nemen. Die baaien daar werkelijk dwars door de kassen heen. Betalen net. Komen met een protebombardie en intimiderend zwarte kleding, et cetera, binnen. Zetten de hele tent op een hasses. Ben die jankend voortrainen wat die worden benauwd. En wij zijn Cambuur Leeuwarden. Ja hoor, jongens. Flinke jongens. Fantastisch ding. Wat wie nou de kloef van dit verhaal? De opbrengst uit de entree wie voor Cambuur. Hebben ze jongens betaald? Nee. Wij zijn Cambuur. Cambuur Leeuwarden. Knappe jongens. Sukkels. Alsjeblieft. Nou, dat gezegd Vanuit hebbende. zijn hart. Vanuit je hart. Bij BW Nota onder overdenkingen. Juist. Naar de hartekreet, naar de overdenkingen. En we beginnen bij Andor. En we komen er niet op terug. We komen, Sorry. Oh, ik denk misschien verhoren dat dit hier. Nee, dat is net we komen verhoren. er niet Nee, op dat is net terug. verhoren. De eerste is voor Andor. Scootjeshielen of de Olympische Spelen. Olympische Spelen. Olympische Spelen. Ja. Dan gaan we naar Geert. Ja. Kobus Algra of Johnny Cash. Ja, dat is Kobus natuurlijk. Kobus. Ja. En dan Roelof, een vakantie naar Amerika. Of toch liever... Dus Nee, de Sallandse Heuvelrug. Nijverdal, here we come. Dat is toch verschrikkelijk. Ja. Goed zo, dit nee, weekend de hoor. allerlaatste. Dat is dus de komende Alle weekend. lessen kom je nooit weer. Nee, precies. Want dan heeft natuurlijk ook nog de shoggers eigenlijk van de vakantie in een soort van... Dat overal, ja. Nou ja, in een soort van, wat moeten we nou aanstaan? Want we stoten naar je enker van het nieuwe-programma van Omroep Friesland. Ja, mag flikken wel dus mij even. voor de bus inderdaad. Dat vond ze dat leuk, want we dienen een pilot. En dat hou je dan lekker in ten. Heel, als je Oh ja. in ten solliciteert, dan hou je dat in ten. Wij melden alles, Maar we dan hebben geen flikken ze geheimen gewoon van. op We hebben tafel. geen geheimen van elkaar. Nee, zeer sympathiek wie dat. vind je het net leuk? Nou, heel veel collega's vinden het net leuk. Maar het maakt mij net zoveel uit. Maar dan mocht ik om uit aan een pilot van een nieuwe podcast die we vanaf begin Iets oktober kwatter, uitsturen. Nee, met hier nou. Begin oktober, politiek een nice podcast. Maar wist ook enker? En dat mag ik presenteren inderdaad, ja. Shoggers on. Zo, nou. Lokweesken. Heb dat nog gevolgen voor deze podcast of zo? Nee? Nee, want op een heel soort mensen hebben we er wel naar vregen inderdaad. Ja, Als dat die inderdaad zo vragen is. krijgen wij. Ja, dat een beetje angstig. Nou, nee, ze verheugen herhalen. Dan moeten we haar dus teleurstellen. Het had geen gevolgen voor de sport. Gezond achtbaan. Een gezonde portie Wees nou even argwaniteit. positief. Een gezonde portie argwaniteit. Klap erop. Dat Ja, vind ik heel sympathiek van je. Ja. Ja, toch? Hartstikke fijn. Ik Maar ben toch al niks hier... van, maar heel veel zin in. Hartstikke mooi. Nou, Nijwieken. Nijwieken ben we er in elk geval weer. Ja, Roelof net. Die zit dan. We hebben hier weer. Nijverdal. Nijverdal, inderdaad. Nijwieken ben wij de wol. Dan zit je hier aan tafel. Algemeen directeur van SC Cambuur, Arte Graaf. Want dan gaan we natuurlijk naar de eerste thuiswedstrijd. Ja. Dan kunnen we daar mooi uit. Nog een primeurtje. Nog een primeur? Cambuur hoopt dat ze daar deze week al trainen kennen. In het nieuwe stadion voor het eerst. Maar dat is nog spannend. Dat is echt heel spannend. Ja. En ik een hele mooie primeur. Ja, mooi. Heren, Mike Jim Tanksezen, lekker. graag ons Nijwieken. Dan ben we er weer met de Sportcast. Dan dus mijn algemeen directeur van SC Cambuur, Art de Graaf. Ont Nijwieken. Dag.